Nou, we kregen voor coronatijd al begonnen, maar toen we kregen echt uit aanzoeken, toen was het corona. Dus toen hebben we een heel schoft hebben we alles online dienen eigenlijk. Ja. Ik zit er les aan te denken, ik denk, hoe die het me zeker weer. Ja, je hebt Harke Heide, die bestuurlid, en Tietje Faber zit naast hem, die welkom. Wij zullen met je praten over het lustrum, maar eerst, wat is Trainwaarderij? Kan je dat kwart uitlezen wat dat inhoudt? Ja, Trainwaarderij, wij oppraten, dat zal ik even doen. En Tietje vertelt zich wat meer over het lustrum. Het is van de communicatie, hè? Ja, dat. Trainwaarderij, dat is eigenlijk, dus bezit uit twee woorden, de Trainwaarden en de Waarderij. En dat zei het eigenlijk al, hè, dus wij zijn actief in de Trainwaarden, dus die zo'n dwarpen, die maken elkaar de Trainwaarden vormen. En wij zijn er voor de Ouderijn. We zijn opgericht ooit om, zeg maar, een stichting die zich ervoor inzetten wil dat de Ouderijn zo lang mogelijk in de Trainwaarden dus kunnen blijven wijnen in hun omjouwing die ze vertrouwd vinden en mij helpen van oren. En dat doen we toch, zeg maar, de basis dan eigenlijk een netwerk van ouderen voor ouderen. Dus mensen die op het ouder binnen, die helpen de mensen die nog wat ouder binnen en wat minder goed uiteindelijk. En de filosofie erachter is eigenlijk dat we zorgen dat de zwarte wordt langer ingewikkelder. Er zijn minder mensen die werken in die zwarte, er zijn meer mensen die zwart nedergaan. In de Trainwaarden is het percentage ouderen, dat is nogal aan de hege kant, dat is meer dan 24%. Ik vergelijk met op oren plakken. En de Zadwanden hebben we dat toen uiteindelijk gezet. En dus het is dat netwerk. Nou, daar hebben we inzetters en verbieders. De inzetters zijn de mensen die als het ware de contacten onderhouden met de mensen die hulpvragen hand hebben. En de verbieders, dat zijn de mensen die als het ware dat al coördineren. En de verzorgen dat vraag en aanbod bij elkaar komen kunnen. Dat gaat dan of via de telefoon of via internet. Er zijn verschillende middelen voor om dat te regelen. En het is aardig succesvol. Oer de jaren heen is het gegroeid. En dus we hebben, ik heb de cijfers in 2024 en 2024 even meegenomen. In 2024 hebben we 21 hulpvragen. Dat zijn dus unieke mensen die een keer of vaker een hulpvraag hebben. En die koppeld binnen om mensen die dan de hulp bieden kennen. En dan mag je vaak denken aan hele simpele dingen. Het is vaak eenzaamheid. Het ben een klusje in de tuin. Het is eens even maar naar de winkel om wat beeldscherm te doen. Dat soort dingen. Dus je hoort net een soort voor te kennen. En in 2024 het nota hier in de 46. Tot en met augustus. Het komt alweer iedere keer op hetzelfde aantal. Dat is heel in het kwart wat de kern is. En daarnaast bij we de jaren heen hebben we nog meer dingen doen. Dus we hebben jouw 2 keer per jaar een krant uit. Ja, die had een mooie lustrumfeest. Voor die noos. Ja. Die bezorgen we hoers en hoers in de Trainwaarden, in alle dorpen. Dus het is een oplage van dik 4000 kranten die we dan hebben. Bij jou 1 keer in het maand, 2 maanden jouw een nieuwsbrief uit. Die gaat nu ongeveer zo'n 100 adressen. Dat gaat dus gewoon via internet. We hebben bingo die per keer per jaar 3-4 keer georganiseerd wordt. We hebben de duofiets die we te jaren met dwarsbelangen in Oornscherk aanschaft hebben. En die kan daar gratis gebruik van maken. Dus dan zit je te jaren naast elkaar, die stuurt. En door die kan ik meetrapen. Dat is vooral belangrijk natuurlijk voor mensen die wat ouder binnen en die toch eigenlijk nog wat bewegingen hebben hadden, die net zo goed rennen, maar die kan vaak dan wel op zijn fietsje zitten. En je zult er wel het ritme zitten, maar dat ben ik dingen die we daar al jaar mee doen. Nou zijn jullie de cijfers binnen het mensen die als ik het doorstuur, is dat een verste groep mensen die je aannemers, die klanten, zeg maar zeggen? Nee, dit ben iedere keer unieke mensen. Dat ben nijen. Ja. Dus het zijn mij het zijn. Ja, en je bent dus een serieuze hulpdienst, staat er gewoon in het woorden. Maar hoe verhoudt dat zich nou tot de professionele hulpdienst? Nou ja, wij zorgen dus voor die eenvoudige dingen, maar we hebben goed contact met de professionele hulpverleners, met de huisartsen en de fysiotherapeuten. We hebben sinds begin 2024 wat wij nemen een dorpsondersteuner die werkt voor ons 16 uur in de week. We hebben hier onze studio gaan staan. Ja, die hebben hier aan, klopt. Ja, Marianne Koetsier. Ja. En sinds kwart hebben we zelfs een tweede dorpsondersteuner.
want eentje, ja, dat is toch wat kwetsbaar zat. Hè? En die dwarsondersteuner, die zorgt dus met name voor die contacten met de professionele zorg. Hè? Die pakt ik de echt ingewikkelde gevallen op. Hè? Je hebt wel eens een hulpvraag waarvan de verbinder denkt van poeh, dat is eigenlijk wel aan de ingewikkelde kant voor mij. Nou, die kan dan een beroep doen op Marianne om te helpen en daar toch een waai te vinden. En Marianne weet en ik vaak beter de waai naar eventueel de professionele hulp als het nodig is. Ja. Nou, meteen 4-4. Laatste weekend gaat het in de politiek, ik vooral over de zorg. En we werden elke keer Sievers presenteert van dat we hier op het treien of hier op het fjouwer in de toekomst veel zorg nodig hebben. En de zorg, de professionele zorg, die wordt net meer. Dat kost alleen maar meer. Dus je rol zal ik steeds groter worden. Linksom of rechtsom. Ja, je zag dat... Ben je daar klaar voor? Ja, ben je er klaar voor. Nou ja, wij zijn natuurlijk heel erg afhankelijk van vrijwilligers. Ja. De meesten die moeten het doen willen. Die hebben natuurlijk een heel soort mantelzorgers. Dus dat bezieken wij wat op te pakken. En we bezieken het om om de vrijwilligers die we hebben, de meesten die er door, om die echt wat te helpen. Dus we hebben... een keer komt waarbij ze wat uitlijnen wordt over dementie en over dingen die ze vaak voorkomen in de dingen. Maar wij zijn dus geen professionals zelf. Wat we doen is gewoon simpel van meest tot meest, zeg maar. Dat brengen. En je hebt 44 bestaan. Ja. Dat wordt gruts aanpakt, want ik zie hier al je materiaal lezen, dus dat wordt groot feest. 4 met ik een reden tot feest. Ja, natuurlijk 4-4, maar dat, want we krijgen even wat mensen van keren zitten. Onze oerhiet is ik wel makkelijk om een beetje, die verluidt zich wel heel bot op vrijwilligers in te worden. Of is het een verkeerde invulling van me? Of zeg je van, nee, maar bij een mallenkoord door de tijd en... Nou, dat is het. We moeten mijnen, want het door de tijd. En als de zorg aanneemt, dan zult toch op een of andere manier orenzorg opstaan moeten. Maar het mooiste is dat wij het farmmaanden doen. En de burenhulp, de dorphulp, dat we dat weer wat omwakkeren. Dat we mensen weer bewust maken, we kunnen maanden wel helpen. Daar gaat het om. Ja. Dus wij zijn net zozeer een club die het uitvoert, maar die het... faciliteert, als het ware. Ja. En je merkt, dat zei het ooit begon, wie merk ik dat verschil? Dat mensen dat gewoon op te pikken, dat ze net alleen nog een soort consumentengedrag vertonen van ik bel je en dan komt er in en dan is het klaar. Maar dat breder zoeken, zou je het uitlezen? We maken de nationaliteit en de meerschapszin, dat is dan het woord wat vaak gebruikt wordt. Ja, nou ja, dat is dus wat we deze 4 heel bot mee werken had, toch lezingen te gaan, toch bekendheid te maken. Ik had je van mij wat papieren lezen. We zijn begonnen met een kranten, we hebben een crisiskaart verstuurd, we hebben informatieflyers verstuurd, mooie pamfletten van als er weer wat het van is. Want je moet er eerst bekendheid maken. Mensen moeten er bekend mee worden. Ja. Want ze weten net zomaar niet wat er in Waarderijn is. Nee. Dan moet je uitleggen. Is ik schroom om te bellen? Of ja, er is wel verlegenheid, jawel. Ja. Jawel. Maar toch dus zo laagdrempelig het zien te laten, hopen we dat mensen door die drempel heen stappen. Ja. Ja, en we bezieken eigenlijk in alle dorpen helemaal wel mensen die daar bekend binnen, die dan als verbinder optreden kunnen. Dus dat mensen hoeven net, die komen net een wild vreemde tjen. En wanneer jij je bent Adelijn? Nou, 50. Ja, dat moet ik eigenlijk vanaf 60 is. Oh, maar ik moest er weer even nadenken. Okay. En we zijn er net 6 strikt in natuurlijk. Hè, dus daar hebben we nog wel een heel peteren hoe die Hier viel ze bij 50 al heel hard in orde. Ja. Ja, 50 ben je in principe senior, maar ik neem aan dat... Nou, het gaat er ook om wat jouw situatie is en hoe jou in het leven stien en wat er aan de hand is. Je kan bij 50 oud wezen omdat je hulp nodig hebt. Ja. En dat hoeft geen professionele hulp te wezen, maar dat je wel omdenken nodig hebt. En je kan 80 wezen dat je alles nog zelf doet. Dus wat is dat? Ja. En hoe ligt het met je vrijwilligers? Is het een keer, wij vaak oproepen voor meer vrijwilligers of mensen die iets dwang kennen. Hoe zit je in de wedstrijd?
we kennen altijd meer mensen broeken. Maar op zich, zeg maar, het tal vrijwilligers, dat is net verkeerd, om het maar te zeggen. We hebben eigenlijk in alle dorpen nou wel een verbinder zitten. Daar zouden we nog wel wat meer van hebben willen. Maar wat dacht hij, de verbinder? De verbinder die... Dat is de eerste contactpersoon in het dorp? De verbinder is de eerste contactpersoon in het dorp. En dat is degene waar ze met de hulpvraag binnenkomt. Ja. En die vervolgens daar een vrijwilliger, een inzetter bij Ziekert, die dan dat oppakken kan. En vervolgens de inzetter en degene die de hulpvraag dient, die hebben een onderling contact. En die regel je het verder, ikzelf. Dus het is net zo dat er dan zo'n verbinder bovenop zitten blijft, van alle weken bellen en hoe het gaat. Nee, dat is meestal mijn eigen verantwoordelijkheid die dat dan heeft. Maar wat hebben we net feest? Ja, nou precies. Ja. 2 stil in één gedachte. Je hebt het feest, het is muziek, beweging. Ik denk, is dat douchen of is dat wat anders? Ik weet het eigenlijk net. Nou ja, Ja, het is geen feest, jongen. We hopen dat het doen ze wordt, maar dat wordt pas als het zo 4 is. Wat is de bedoeling van het feest? Dat is 1 november, hè? Dat is... Ja. Dan is het, waar is het? Hoe laat is het? Hoe kunnen mensen daar een maai doen? Het is bij VRA in Heemstrastaat, dan nemen we dat. En mensen kennen hun opjan. Dat is wel handig, dat we weten hoe laten komen. Dan maak je een taart, of een cake, of een appeltaart, weet ik het, meenemen. Want we willen feest vieren, maar we willen geld ook net vergrienen. Dus iedereen die neemt wat mee. En dan kunnen we een kopje koffie krijgen. Dit is Bring your own booze, ja. En dan zal Jan Bout zal even een soort van interview doen. Om even te vertellen hoe en wat. Dat we er weer even niet zitten. Hoe zit het ook weer? Hoe zit het 10 maanden? En dan worden we in groepjes verdeeld en dan hebben we activiteiten. Zo, daar is die beweging al. Ja. Bewegen van hier en er is ook een muziek bij, begreep ik. Maar dat is één van die groepjes. Eén van die groepjes, dat is dan, dus in 1 november, en hoe laat begint het gebeuren? Dat is volgens mij oordaai, of niet? 2 uur. Ja. 2 uur middags. 2 uur middags. Tot een uur is 4. En misschien wordt er een langer doen, dat weten we net. Maar wat net kind. Dus meestal het even googlen op Clean Water Rijn, dan komen ze een heel eind. Hè? Dus je hebt een hele mooie website, een hele duidelijke site. Kom je bij de website terug en daar zit wel hoe je op je kennen. En dat zit in de kranten vanzelf. Hè? Dus je kan je op 3 manieren op. Je kan bij mij thuis een briefje door de bus gooien. Dat docht ik geen meest meer in de deur natuurlijk. Je kan je via internet op je aan of je kan even bellen. En dan krijg je een verbinder aan de telefoon die dan dat terughoudt. Ja, maar ik moet van we in te worden. Nou ja, maar zo betjen je dus ik alle mensen. Ik die een drompeltje ha. Ja. Het briefje door de bus is makkelijk. Ja, maar dat gebeurt haast niet meer. En nee, maar dan kun je wel even kuieren doen, maar dan kun je briefjes door de bus. Want bellen kan iedereen. En digitaal is voor sommigen nog wat moeilijk. Maar zo betjen je wel iedereen. Ja. Hartstikke Tot slot, hebben we nog een plan? Nee, want het feest is voorbij en dan wordt alles weer normaal en dan gaan we verder. Maar wordt je hem toch? Maar binnen dan de ontwikkelingen te verzinnen? Nou, we hebben eigenlijk de Bevan ook correct bij begonnen. Een groot project en dat je thuis in de Trien waren. En dat is bedoeld om ervoor te zorgen dat de zorgverleners en de zorgverzekeraars en de gemeente en alle partijen, de huisartsen en alle partijen die erbij belutsen binnen, beter met elkaar werken. Een van de klachten in het systeem nou is dat je allerlei verschillende dingen hebt. Je hebt de WMO en je hebt de wet langdurige zorg. En voor iedere kwaal is met zijn eigen ding en zijn eigen financiering. En het gevolg daarvan is dat net meer de mensen, de klant centraal staat, wat wij graag willen, maar dat het systeem haast centraal staat. En het ministerie heeft nou een vrij groot project start om te bezieken dat die schatten onderling dat die wat sluchter worden. En dat dus net meer het systeem centraal zit, maar dat je uitgaat van de mens. En daar hebben we, door we van de Trien Waterij naar mij, dat hebben we gestart hier hier in Friesland. We zijn eigenlijk de enige in Friesland die daar nou een groot project voor heeft. Dat geven we dus nou in een IRT, maar geven muziekje om dat voor elkaar te krijgen. En dat vregen dus van alle partners, dat ze mij doggen en dat ze ook hun eigen schaters waren in de stappen.
We zullen zien of dat wordt. Dat is nog wel nieuwsgierig om nog even een keer... Alle rijden daar zijn. ja, om Dan dan komen kom we je nog graag. een keer uit te Dan nodigen. komen we graag rond. Mooi. Harke Heida en Tietje Faber, 10 dank voor je komst. En veel Graag plezier. Ja, en het soort willen.